Wat is het dan noffelijk zo'n dag en we winnen er ik wel een ta. Ja, even een droeg waartype, even de zinnen erbij en dan is het goed uit te houden. En dan waait het net meer zo, dan viel het zelfs wat warmer aan dan de temperaturen aanjouwen. Joen en vannacht, nou een heldere nacht hè. En daardoor heb ik een lege temperaturen, 26 graden, de hoogste temperaturen op de eiland, de legere temperaturen verder op het loon in. En dan heb ik nog kans op mist en net volle wind. Nee, die is zwak. Maar ik krijg 1, 2 uit het maar eerste mei. En morgen wordt het een dag mee op een nij flink wat zinnen. En daar begin ik mee. Maar eerst natuurlijk die kans op mist, dan de zinnen en de temperaturen mee drukwijzen. Ik denk dat we uitkomen zo om bij de 18 en 20 graden, de hoogste temperaturen in het zuidoosten. En dan is dat een noffelijke temperatuur. Maar dan hebben we letter in de midden staan gewoon meer bewolking. Ik denk dat het onder de junta nog droeg blijft. En de wind, ja, die komt morgen uit het oosten en het zuidoosten. En die wordt matig en vrij krachtig. Ik denk zelfs krachtig in het kust- en watergebied. En dan zetten we even terug naar maart-juni. Even kans op een bui, tijdelijk een bui, maar verder ik werd droeg waar. Dus we treffen het voor alles wat moeten georganiseerd wordt. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. En dan komen we een sneeuwtje in. Maar eerst nog wel even zinnen. Eerst ik droeg waar, pas later in de midden een enkele bui. Maar ik denk in de juni ik wat droge perioden en de temperaturen zijn 17 of 18 graden. En op Snijn en Manje heb ik 16 graden staan, maar op Snijn toch een aantal buien, maar kon ze op Tongen zelfs nog op Manje een enkele bui of een buiken, maar ik werd eens even wat meer zinnen. Ja, en op Sneu nog een krachtig onthuddewien en op Snijn en Manje bekomt dat al weer wat. En ze blijft het voorlopig nog wisselvallig, maar wie weet zit de takkenmieke een wat betere periode aan te komen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.